Beste kijkers, bij mij aan tafel aangeschoven Francis Peters van de jeugdraad van de Steinerbuk, door neven prins Finn de eerste en zijn adjudant Julian. Francis en natuurlijk prins Finn en Julian van harte welkom. Hier zit die aangeschoven, want de vastelovensvereniging Steinerbuk die zeggen van wat is vastelovend eigenlijk en willen dat weer bekendmaken bij de jeugd. Want Francis, je gaat naar de lagere scholen. Wat heb je ontwikkeld? Ja, goed. Ja. Dus is het al goed. Bij de jeugd het de toekomst. Ik vind het heel chic dat we dus bij de Steinerbuk altijd een mooie gevulde jeugdraad hebben. Maar het idee begon ook te ontstaan om onze scholen in Steen gaat meer te betrekken bij het carnavalsgebeuren. En daarop is het idee ontstaan om een les gewoon te maken en die gewoon te presenteren. Dat hebben we zelf gedaan overigens. Op de basis worden door bekendheid aan. En zijn dat bepaalde groepen? Is dat groep 8, groep 7, groep 6? Ja, omdat we bij de jeugdraad werken met de jeugdraadsleden vanaf groep 4. Dat zijn onze jongste. Hebben we een beetje ertussenin gekeken. Hebben we gezegd nou vanaf groep 6, 7, 8. Want daar komen eigenlijk ook onze jeugdprinsen uit. Ja. En adjudanten, dus de groepen vanaf 6, die hebben we aangedaan met onze lessen. Met de lessen. Ja. En in die lessen, wie is zo'n les opgebouwd? Ja, goed. We zijn eigenlijk begonnen met de kinderen quizvragen te stellen. Wie het de nood van de prins? Ja, en hoe is het niet, jong? Het is een steek. Ja. Daar moesten de kinderen antwoord op geven. En dan, als ze het goed hadden gedaan, dan... we zijn een carnavalsvereniging. Vooral het waren op de gezonde toeren gegooid, dus dan kregen ze een mandarijn als ze het goed hadden gedaan. Ja, toen zijn we een klein stukje geschiedenis gaan vertellen over de vastelovend. En van daaruit ons Steinerbuk bekendheid gegeven. Mm. En natuurlijk ook de hoop dat kinderen door enthousiast door waren, met gewoon in de optocht, of lid waren van onze jeugdraad. Jeugdraad. Finn, was je al lid van de jeugdraad? Wie ze dich zijn komen vragen om jeugdprins te worden? Ja. En nu, want toen zit je niet meer op de lagere school. Ja, ik zit op de Groenewald. Op de Groenewald, in de Eerste. een brugklas. Dat is natuurlijk toch wel heel wat anders, hè? Want je zei net, Francis, van we hebben groep zoals 7, 8, die dan jeugdprins zijn of adjudant. Want Julian doet ook op de Groenewald. Ja. Wie gaat zo'n selectieprocedure? Moeten ze een toetsje maken om te mogen instruimen in de rood? Naar aanleiding van de lessen die gegeven zijn bijvoorbeeld. Nee. Ik bedoel, iedereen is en blijft welkom om lid te worden bij de jeugdraad van de Steinerbuk. Vermerken Dexter dat gedurende het carnavalseizoen ons ouders aanspreken. En zeggen van, goh, mijn zoon of mijn dochter, want het is zowel voor de jongens als voor de meiden toegankelijk. Maar ja, goed, we hebben verdelen op de scholen briefjes uit. En dan moeten de kinderen dan naar hun ouders toe. Schrijven daar hun gegevens op en dan zullen Adrie of Bas nemen dan contact op met ouders. Geven dan meer uitleg en dan komen ze erbij. Ja. Ik kan me voorstellen dat scholen daar best achter staan, hè? Want het is toch een les die voor hun gegeven wordt als onderwijzer, zal ik zeggen. Maar de kinderen zijn misschien wel enthousiast. We zeiden net van ze moeten een briefje invullen aan de ouders. Wie gaat dat? Loop je er tegenaan dat er misschien ouders zijn die zeggen van moeten ze immer met of mogen ze 2 keer niet met gewoon? Nou ja, goed, vermerkte wie voor de les hebben gegeven op de scholen, dan denk ik dat voor een raad van 300 gehad hebben. Geweldig. Want de kinderen vonden het allemaal heel erg leuk. Vrij ook materialen metgepakt, vrij een prinsenpakje metgenomen van een oud jeugdprinsje. Dus dan maakt het ook tastbaar. Maar de ouders moeten wel toestemming geven. Het is niet zo dat de kinderen zeggen van... Ja, nee, daarom is het ook, we maken die briefjes dat ze dat met een hoes nemen. En dan kunnen ze nog eens samen met papa over kallen. Ja, en dan, dan doen de 2 heren, zoals je al zag, Adrie en Bas, die geven nog eens nadere toelichting van wat hield het eigenlijk ook een beetje allemaal al in. Ja.
Finn, als dich nu jongens en meisjes zoals moeten zeggen van wat is vastelovend en waarom is het zo leuk om in de jeugdraad bij de Steinerbuk te zitten, wat zou ze hun dan vertellen? Ja, dat het heel leuk is en dat ze heel veel plezier ermee hebben. Ja. En met wie veel man, en ik bedoel, veel plezier, het is leuk, maar waarom is het leuk? Ja, gewoon leuk plezier. En leuk zo, ja, ik weet niet echt. Ja. Ja, het is gewoon heel leuk. Met ondereen samen misschien, Ja, ja, of bedoelt leuk. ze dat niet? Ja, ik leer ze niet lied kennen en Ja. ja, dat soort dingen allemaal. Ja, en die gaan ze weer alleen. Ja, ja, Want je hebt volgens mij een heel groot programma. ja, Ja. ja, dat. Dus dat is natuurlijk ook wel gaat, denk ik, hè, sociale vaardigheden, Francis, als ik doorheen kijk, die werden natuurlijk werden die ook metgenomen in zo'n cursus. Als ze zei van, nou, er moest toch wel een klein beetje, ja, er moest niet super verlegen zijn of wordt zich dat geleerd? Nou ja, we merken eigenlijk gaandeweg, als het seizoen gaat starten aan zo'n jeugdraad die komt bijeen, dat is eerst even een beetje elkaar aftasten. Maar al heel gewoon, zeker als muziek aangaat, ja, dan staan de kinderen gewoon samen met hun prins en de adjudant gewoon voorop te springen en te dansen. En dan merken ze gewoon dat dat heel gauw wordt opgepikt. En, ja. Ja, ja, Dat gaat eigenlijk wel vanzelf. wel vanzelf. Ja. Als dit nu zei van, God, ik zou graag willen delen met al die, ik bedoel in de gemeente Steen, of in Steen. Niet in de gemeente Steen, maar in Steen, hè, want de gemeente Steen is Eelse, Warmenberg. Ja. Je hebt het puur gehouden tot de scholen van Steen. Ja. Ja. Wat zou je kunnen doen of willen doen om dat breder uit te dragen? Ja, boete het feit dat we als Steinerbuk dus die lessen hebben verzorgd, ja, kwam nog eigenlijk een idee naar boven. We hebben op de vrijdag voor de optocht gaan we altijd met onze jeugdprins aan rood naar de scholen toe. En we hebben gezegd, goh, zou het niet een optie zijn om een groot scholen carnavalsfeest te gaan organiseren? En ja, goed, dat is een beetje al geopperd voor de coronatijd. We zijn daar met de scholen over bijeen gaan zitten en we hebben dit jaar de eerste aftrap dat we carnavalsvrijdag wel, moet ik zeggen, met de bovenboekingen vanaf groep 4 in de Groos een carnavalsfeest gaan vieren. Nou, Dus geweldig. Dat is het voor dich vinden om vuur te gaan natuurlijk, hè? Ja. Ja, en wie laat begint dat? Dat begint om 1 uur. 's Morgens zal Finn eerst toch nog alle 3 de scholen bezoeken, want uiteraard, we vergeten degene Nee. van de kinderen, dus die groepjes 1 tot en met 3, die vieren de carnaval op school. School. Dus dan zal Finn kort een bezoek ook brengen. En dan 's middags wordt het een groot feest in de Groot. In de Groos. Nou, Ja, en dat is op de vrijdag voor de grote optocht voor de grote optocht. voor Ja. de vastelovend. Ja. Dan zou ik zeggen, heel veel succes, Finn. Geniet nog van dit seizoen. En Francis, dank je wel dat ze hier best willen zijn en hebt ze willen delen wat je als Steinerbuk doet om ja, toch meer bekendheid te brengen onder de jeugdigen. Dank je wel. Graag gedaan.